Bienvenue dans Z Master Cooks. Avant, un chef ne jurait que par les fourneaux classiques. Aujourd'hui, bien d'autres techniques sont utilisées dans les cuisines des restaurants. L'induction, par exemple. Frank, l'induction, est-ce que vous utilisez ça vous-même? Oui, déjà plus que 10 ans maintenant. Il y a eu un moment où la qualité d'induction a vraiment été améliorée. Oui. Et on a vu que de plus en plus les chefs maintenant, quand ils construisent une nouvelle cuisine, c'est avec l'induction. Et quels sont les avantages? Disons que toutes les bonnes choses que le gaz avait, l'induction l'a aussi. Et en plus de ça, c'est plus facile à l'entretenir. Et plus vite? C'est très vite, comme le gaz. Aussi, maintenant, les plaques qu'ils ont, c'est que vous mettez le pot, la casserole, voilà, vous allez avoir la chaleur là-bas, et pour le reste, on n'a pas de chaleur. Alors, il y a plusieurs bonnes choses qui font que le chef choisit maintenant pour l'induction. Dans chaque émission, nous rendons visite à un restaurant d'un Master Cook. Et je suis très curieuse qui est mis en avant. Ik ben Marc Clément, ik ben executive chef hier in de Bistronomy, gelegen bij Living Tomorrow. En ik ben hier dus verantwoordelijk voor zowel de catering als eigenlijk het restaurant dat voor iedereen toegankelijk is. Bistronomy, op zijn Nederlands gezegd, wil eigenlijk zeggen betaalbare gastronomie. We doen dus zo goed als geen à la carte eigenlijk. We werken enkel met menuformules. Heeft een klant bepaalde wensen, hij wil dus een wilde patrijs eten of hij heeft dus goesting in kreeft of tarbot en hij zegt me dat een paar dagen op voorhand, dan kan dat allemaal. Maar in principe ga ik aan tafel, dit is ons menu. Is er iets bij dat u niet lust, wordt altijd aangepast, we hebben altijd backups. Maar we proberen zo weinig mogelijk keuze te geven voor de prijs ook zo scherp mogelijk te houden. Daarom ook geen amuses meer, geen koffiegarnituren. Wij geven wel eens een klein diepje of een klein hapje. Maar bij ons moet dat dan gewoon betaald worden. Dus wat businessklanten betreft in het restaurant proberen wij die heel hard te soigneren eigenlijk. Ik ga de klanten zelf altijd ontvangen. Ik ga zelf die menu altijd voorstellen, omdat de mensen daar heel veel vertrouwen in hebben dat de chef dat zelf doet. Ik ben ook zelf maître sommelier, dus ik ga zelf ook altijd de wijnen daarbij aanpassen. We doen praktisch al onze wijnen per glas, zelfs per halve glazen. De zaken mensen heel interessant vinden, want die willen 's middags nog heel weinig alcohol drinken. En zorgen dat ze heel snel kunnen buiten zijn. Dat is nu de nieuwe trend bij de zakenmensen. Vroeger moesten ze om 6 uur buiten smijten en zeggen om 7 uur begint de nieuwe shift. Nu 11:15 is iedereen binnen, 11:45 is 90% terug buiten. Hè. Ja, je moet mee met je tijd. Je gaat bijvoorbeeld zien dat zakenmensen die gaan geen flessen wijn niet meer bestellen 's middags. Dus je moet gaan naar topwijnen per glas te verkopen, zelfs halve glazen. En ik durf dat. De mensen zeggen, dat is een bobarrangement. Nee, dat is totaal geen bobarrangement. Dus gewoon, de mensen willen veel minder drinken, zakenmensen vooral, maar ze willen wel iets lekker drinken. Dus geef ze ook de kans. We hebben veel mensen die pakken aperitiefjes middags. Die gaan een half glaasje wit pakken, half glaasje rood. Dat kan in de topwijnen, of dat kan in de middenklasse of de gewone segment. Maar die hebben niet lekker gedronken. Uiteindelijk zijn ze buiten gegaan met 1 glas. En ze zijn tevreden. Maar je kunt niet meer van de mensen verwachten dat ze nu 's middags met 2 nog een fles wit, een fles rood pakken. Die tijd is voorbij. Gunther, goedemiddag. Alles goed met u? Ja, zeker. Gunther, welkom hier in de Bistronomy bij Living Tomorrow. U weet, wij bieden al een hele tijd de laadpalen aan van Vitamobility hier in de Bistronomy. Wij merken dat onze klanten hoe langer hoe meer er gebruik van maken. Moeten we daar nog veel nieuwigheden in veranderen, innovaties in de toekomst? Het gebruik van plug-in voertuigen en 100% elektrische wagens, dat neemt toe. Het is goed nieuws om te zien dat de locatie hier met zijn laadpunten steeds beter en steeds meer gebruikt worden. Bestaat er eigenlijk een gids, een restaurantgids, waar de klanten eigenlijk op voorhand weten, kijk, als we daar gaan eten, dan kunnen we onze wagen in 1 keer opladen. Een gids waar je zegt van, goh, ik wil in Vilvoorde iets gaan eten en dan tegelijkertijd mijn auto kunnen laden, dat is toch wel een nieuwigheid in de markt. En dat is een project wat Vitamobility al een klein jaar aan het uitwerken is en waar dat wij dicht tegen de release staan van die applicatie. Vooral gericht op uw klanten, de gebruikers van die plug-in rijders, want zij zijn eigenlijk op zoek naar het comfort van elektrisch rijden
En zonder zorgen rijden betekent zoveel mogelijk op een dag volgetankt wegrijden, als het ware. Wat ik me dan ook wel eigenlijk afvraag, gaat er de komende 5, 10 jaar daar nog dingen in bewegen? Gaan er nog dingen in veranderen? Mogen we daar nog veel van verwachten? De sector van elektrische mobiliteit staat nog altijd in zijn kinderschoenen. Een vaststelling die je zeker kan doen als je binnen pakweg 10 jaar spreekt, is dat je geen één restaurant met zijn eigen parkeerplaats nog gaat vinden waar geen laadpaal niet meer staat. Wij hebben zelfs een soort valetservice opgestart, zodat bij iemand die er echt het systeem zeer goed kent, onze klanten altijd wat gaat helpen met het aansluiten van hun auto, de kaart laten te marcheren en zo. De innovatie die jullie hebben met de valetservice is zeer goed en wordt geapprecieerd door jullie klanten. Wij nemen dat nog een stapje verder. Met onze online reisgids VM Guide bundelen we de informatie van locaties en laadpunten, waardoor dat de chauffeur die de gids gebruikt kan selecteren waar hij naartoe gaat, wat hij daar wil doen en gelijk een overzicht krijgt van de locaties, uitgerust met laadinfrastructuur. Dus op zich geen tijdverlies niet meer, efficiënt je auto laden en eigenlijk maximaal profiteren van die keuze voor elektrisch rijden. De grote veranderingen die ik zie is dat de consument eigenlijk beter bewust is van hetgeen dat hij wil eten, dat hij veel meer aandacht geeft aan de ingrediënten die dat hij gebruikt en dat hij ook in de professionele keuken is gaan zien welke toestellen men daar gebruikt en dat die toestellen meeneemt naar de dagdagelijkse keuken, naar de keuken waar hij zelf in werkt. Donc voilà, aujourd'hui on va faire une béarnaise avec le Magimix Cook Expert. Ouvrir le couvercle pour rentrer dedans les échalotes. Et donc pour les échalotes, on va sélectionner ici le mode expert pour pouvoir commencer par les hacher. De constructeurs spelen er natuurlijk op in om de toestellen die voor de professionele markt ontwikkeld zijn ook toegankelijker te maken voor de gewone consumenten. Men heeft nu de kokende keukenrobot, een toestel dat al jaren in de horeca werd gebruikt, in de professionele markt, toegankelijk gemaakt voor de consument. Deuxième étape de notre recette, nos herbes et les échalotes sont maintenant parfaitement hachées. On va ajouter le vinaigre à l'estragon et commencer la cuisson pour avoir la base de la béarnaise, qu'on appelle la gastrique. Voilà, donc là maintenant, je vais redémarrer le robot à partir de la vitesse 3 ici. Et ensuite, je vais régler la température. Dus voor een soep klaar te maken is dat een ideaal toestel. Men weet welke ingrediënten men gebruikt. En het toestel zal alle de taken die men anders moet doen overnemen. Nos œufs ont parfaitement coagulé, nos jaunes d'œufs exactement, qui ont parfaitement lié avec le vinaigre, avec les fines herbes. Maintenant, ce que l'on va faire, on va monter la sauce avec le beurre. À 50 degrés, vitesse 6, pendant 4 minutes et 30 secondes. Et maintenant, j'ajoute mon beurre petit à petit. Het voordeel van de kokende keukenrobot is inderdaad dat de tijd die men doorbrengt in de keuken gereduceerd wordt. Maar ik wil er toch ook op wijzen dat ook heel culinaire bereidingen kunnen gemaakt worden, hetgeen dat men vroeger als amateurkok niet kon doen. Donc voilà, temps de préparation et temps de cuisson, on est entre 5 et 10 minutes, pratiquement le temps, le même temps de cuisson que pour votre côte à l'os et on peut passer à table et en profiter. Notre béarnaise est faite, mission accomplie. Alors, une des caractéristiques du secteur économique et particulièrement du secteur Horeca, c'est le coût salarial. Aujourd'hui, engager du personnel coûte très cher. Donc, le législateur a pris des mesures pour en réduire le coût, pour permettre aux restaurateurs et aux cafetiers de davantage se développer. Une première mesure, c'est la réduction des charges ONSS de 800 € par trimestre si vous occupez 5 équivalents temps plein de moins de 25 ans. Une autre mesure, c'est également une réduction de charges ONSS de 500 € par trimestre pour tous les autres collaborateurs de plus de 25 ans. Cela va donc dans le bon sens. Le SNI demande évidemment chaque fois de réduire le coût du travail parce que c'est un élément essentiel dans la viabilité de son entreprise. La cuvée Mirabelle du château de Géberty est notre propriété familiale. Le vin est à base de Sauvignon, donc on a 5 parcelles de Sauvignon, des expressions différentes, fumée, du terpène,
du fruit exotique. Et en bouche, ce qui est très important pour nous aujourd'hui, c'est ce côté minéralité, de la longueur. On va retrouver de la fumée, on va retrouver des fruits exotiques en bouche avec une trace Sauvignon très longue. C'est la cuvée par excellence. En l'espace de 5 ans, nous avons évolué le style aujourd'hui, donc il est plus minéral. Avant, il était un peu, comme on dit en français, pute, plus opulent. Et aujourd'hui, on a voulu avoir quelque chose de plus minéral, plus élégant, qui vieillit remarquablement bien. C'est un vin qui va parfaitement avec tout ce qui est poisson, viande blanche, mais je veux dire poisson cuit, fumé. Mais pour moi, le plus surprenant, c'est le servir avec le fromage. Pourquoi? Parce qu'on a l'habitude de servir du rouge avec le fromage et en fait le blanc, comme c'est lacté un petit peu, va parfaitement, pas avec du brie, du camembert, mais avec les pâtes dures, c'est absolument remarquable. C'est l'alliage parfait. De nos jours, les frigos deviennent de plus en plus intelligents. Ainsi, il existe des frigos dont la température et l'humidité peuvent être paramétrées individuellement par bac à l'aide d'une vanne située à l'avant du bac. Dans ce genre de bac, vous pouvez paramétrer une température légèrement supérieure à 0 degré et une humidité de l'air idéale, ce qui permet de conserver jusqu'à 3 fois plus longtemps les vitamines saines et le goût des légumes et des fruits, de la viande, du poisson et des produits laitiers que dans le bac classique d'un frigo. Vous pouvez paramétrer le bac en fonction de l'humidité nécessaire à la bonne conservation du produit que vous placez au frigo. Par exemple, mieux vaut placer le poisson et la viande dans une zone peu humide. Ce taux d'humidité est atteint en ouvrant complètement la vanne. Quant aux légumes et aux fruits, mieux vaut les conserver dans une zone humide ou plus humide à un taux d'humidité relativement élevé. Ce taux d'humidité est atteint en fermant complètement la vanne. Ainsi, l'humidité reste présente dans l'air et ne peut pas s'échapper. Cela permet par exemple de conserver les pommes 3 fois plus longtemps au frigo. Nous avons une nouvelle fois sorti les casseroles pour préparer un bon plat. Alors Frank, qui accueillons-nous aujourd'hui? Mastercook Jan Menten. Il a un restaurant à Tongres, de Mijlpaal, ça s'appelle. Un restaurant où, quand on visite Tongres, il faut passer, aller manger, parce qu'il a une cuisine très créative. On peut dire qu'il travaille beaucoup les légumes aussi. Restaurant 1 étoile, 16 sur 20, Gomio. We gaan vandaag Sint-Jacobsvruchten klaarmaken op 2 manieren. 1 keer koud in tartaar en 1 keer gebakken. Daar gaan we een salade van goshibes bij geven en knolselder op 2 wijzen. We starten met de saus. We nemen een klontje boter, we laten dat smelten. We doen daar gehakte shallotjes bij. Als het goed glazig gebakken is, doen we een beetje honing. Dat bakken we even mee en we blussen daarna met witte wijn. We laten dat zachtjes inkoken tot 1/3. Daarna werken we het op met koude boter en smaken het af met peper, zout en piment en spillet. De garnituur van de Sint-Jacobsvruchten is de knolselder eigenlijk. Ik heb de knolselder gegaard in hooi. We draaien dat in de aluminiumfolie. We doen daar hooi rond en we steken dat hooi in vuur. En we garen die daarna 2 uur lang in de oven op 200 graden. Dat zijn die schijfjes wat we hebben uitgestoken uit een rauwe knolselder. We gaan die nu even blancheren in kokend gezouten water, heel kort. Dus nu zijn ze gaar, ze zijn mooi gaar. We gaan de Sint-Jacobsmootjes in tartaar snijden. We gaan die op smaak brengen met peper en zout en rasp van limoen. Die tartaar die gaan we gebruiken voor de zakjes te maken, de zakjes van knolselder. Die gaan we dus vullen met de tartaar van Sint-Jacobsmootjes. We gaan de salade van goshibes maken. We nemen de gewelde goshibesjes, die doen we in een kommetje. We nemen gehakte shallot en romanesco. Romanesco, dat is een soort groene bloemkool eigenlijk. We hebben ook nog wat geroosterde zonnebloempitten, die mengen we daar ook onder. Dit alles gaan we op smaak brengen met peper en zout, een scheutje nootolie en verfrissen met sushi-azijn.
Daarna gaan we de knolselder, de driehoekjes wat we gesneden hebben, die gaan we mooi bakken in olijfolie. Mooi kleur langs 2 kanten en ook afsmaken met peper en zout. We gaan de Sint-Jacobsmootjes bakken in hete olijfolie. Langs de ene kant mooi goudbruin en dan draaien we ze om, laten ze stilletjes verder garen in de pan. Dan gaan we het bord dresseren. Dus dit is mijn gerecht van Sint-Jacobsvruchten met knolselder en een frisse salade van goshibes.